de relatie tussen Aruba en Nederland, Aruba en het Koninkrijk veel meer kansen biedt dan die bepalingen in het statuut. En wij hebben dan ook gepleit een appel gedaan voor een nieuwe benadering binnen het Koninkrijk. Mijn eerste nota op dat gebied, gezamenlijk met mijn collega's in de Staten, heb ik in 2003 ingediend tijdens een tripartiet bijeenkomst. De titel was ook een appel voor een nieuwe benadering in het Koninkrijk. En vele van de werkterreinen die we vandaag in deze overeenkomst accorderen, zijn ook beschreven toen in die nota van een nieuwe visie op het Koninkrijk, waar we niet alleen maar inhoud geven aan die belangrijke aspecten, wat we op koninkrijksniveau regelen conform het statuut, maar dat we ook kijken naar een nieuwe hoofdstuk 2, waar er kansen zijn voor zowel ontwikkeling voor Aruba als Nederland in een meer strategische partnerschap. En wij zien daar veel win-win mogelijkheden. Dat we hier op deze plaats vandaag het samenwerkingsprotocol tekenen. Ik denk überhaupt dat we blij mogen zijn met het samenwerkingsprotocol wat we getekend hebben, omdat dat inderdaad ook naar mijn mening een eerste stap is om een andere invulling te geven aan de relaties tussen de landen binnen het Koninkrijk. Namelijk niet meer vanuit een houding, nou, Nederland doet wat voor, nee, op basis van we hebben beide belangen erbij. We moeten zoeken waar zitten onze gemeenschappelijke belangen en we hebben beide belangen binnen het Koninkrijk om daar te functioneren. En dan is het inderdaad zaak op welke wijze kunnen we ook de positie van Aruba tussen Zuid-Amerika en Europa, hoe kunnen we die ook tot ontwikkeling brengen? Dat is de ambitie hier van de regering op Aruba. Ik denk dat dat juist ook een terrein is waar we gemeenschappelijke belangen hebben. Holanda e Aruba, para promover a história de reino, ta firma acordo de cooperação que ta fica atenção riba lo qual junto por hasi den reino a base de ponto de vista win-win. E atenção ta riba meta nan comum, meta importante e que por parse lógico, pero para llegar aquí a tomar esfuerzo grande y consciente de persona for de prácticamente inicio de su carrera en parlamento y después de gobernación. Awe, primer minister de Aruba, Mike Eman. Último año na mira com hope e preocupação com o reino holandês começa a fragmentar. 6 islas, por coincidência histórica, a forma parte de uma totalidade de reino. Pero na dado momento, a relação entre Aruba e outra isla holandês em Caribe e Holanda a começar a deteriorar. O sentido de compromisso a começar a debilitar e a parece que o leme para ter reino junto a começar a perder força. Na Holanda, também tem algum pensamento que não mira muito motivo mais de relação com a isla de Caribe holandês. Mester a propósito ng novo para ter reino junto, na lugar de criar mais antagonismo político, mester duna dimensão novo na relação, motivo adicional para querer den reino. Ja, voor mij is het Koninkrijk de Nederlanden betekent bestuurlijke stabiliteit, het feit dat we elkaar bijstaan, het feit dat we vrije rechten hebben in het Koninkrijk en dat we elkaar ook helpen, dat we veelkleurig zijn en elkaar helpen als het nodig is. En ja, daar is wat mij betreft de koning, en dat was de koningin ook altijd, heel belangrijk bij geweest. En dat vind ik ook altijd zo mooi, dat je dat zo prachtig kan zien op de eilanden. De forma que estava a convencer, mas com a mim, a relação me está bom de reino, e se ela viva, por motivo e nós por acá na junto. Tem político na holandês que realmente tem reino na pecho. Então, eu quero que não nós temos papia e não nós temos que manter boa relação. Então, não está continuar den gabinete nang godoy bing of den parlamento na holandês ko também bing tanang tesnang ku lo sigi pleita pa estrechar e manter o laço nang holandês.
Het aardige of het goede van Mike is natuurlijk toch dat hij het bedacht heeft. En niet met het oog op hoe word ik hier zelf beter van, maar hoe kunnen wij elkaar versterken. En dat is een insteek die buitengewoon welkom is en ook goed is voor het Koninkrijk. Después que Reina Beatriz anunciou que dia 30 de abril esta barra como jefe de Estado para príncipe heredero Willem Alexander toma o trono, o reino holandês a preparar para evento histórico aqui. Rei Willem Alexander, mescos com sua mama, lota rei de inteiro reino holandês. Reina Beatriz indudablemente estava o fator de união entre o pueblo de Holanda, Antilha e Aruba. Também, fora depois de 10 dias, ora a constelação de reino a transformar o Curaçao e Sint Maarten com status de país. A isla do Caribe holandês sempre a receber Reina Beatriz e sua família llena de entusiasmo e amor. A reina sempre a emitir calor incomparável, visível durante a visita da família real na Aruba. Mandatário e ex-político holandês tinha expectativa mais alta para que o rei Willem Alexander je pareja real novo. Het koninkrijksgevoel, daar ontbreekt nogal wat aan. Dat is vaak, heeft het een vaag gevoel van historische verbondenheid, wat ook nog verschillend wordt beleefd. Aan de ene kant van de oceaan en de andere kant van de oceaan. Maar de koningin, het koninklijk huis, is de bindende factor in dat koninkrijk. Koningin Beatrix zeker was geliefd op de Antilliaanse eilanden, op Aruba, op Curaçao, op Sint Maarten, alle andere eilanden. En koningin Beatrix is ook zeer geliefd in Nederland. En zij was de bindende factor. Het Huis van Oranje is altijd de bindende factor geweest in het koninkrijk. Zij heeft dat geweldig gedaan. Zij is een ambassadeur geweest. En ik ga ervan uit dat zowel de nieuwe koning als de nieuwe koningin dit met veel verve, met veel enthousiasme, met heel veel passie zullen opbouwen. Koningin Beatrix is een geweldige koningin geweest. En laat ik het op mezelf betrekken. Ik heb als voorzitter door de vragen die zij stelde aan mij heel veel geleerd. Zij heeft een manier om betrokkenheid te tonen bij het werk van de mensen die ze ontmoet, wie het ook zijn, die ze stimuleert, inspireert om het uiterste uit zichzelf te halen. Ik zie vooral een hele goede, vakkundige koningin die haar hele leven lang hard heeft gewerkt. Gelukkig zie ik niet zoveel beleid, want dat hoort ook niet. Dat is de rol van een koningin niet. Koningin is staatshoofd, moet verbinden. Moet de koningin zijn van alle Arubanen, alle Europese Nederlanders, alle Bonaireanen. Dat heeft ze goed gedaan. Ik heb meegemaakt, onder andere het bezoek, nu 20 jaar geleden, dat koningin Beatrix samen met haar man, prins Klaus, en met de 3 zonen bracht aan alle Caribische delen van het koninkrijk. Dat was een heel bijzondere ervaring. Ik heb gezien hoe intens de belangstelling van haar en van de koninklijke familie was voor de mensen daar, voor de verscheidenheid van activiteiten die ze lieten zien, economisch, cultureel, maatschappelijk, maar ook hoe sterk het gevoel van eenheid was, dat op dat moment zichtbaar werd in de verbondenheid met de koningin. Wij konden als politici ruzie maken zoveel als we wilden. Er was echt één bindende factor en dat was het Koningshuis. Ik ben aanwezig geweest dat de koningin de eilanden bezocht. En ja, dat was heel bijzonder om mee te maken. Er ging een magie vanuit. Dat was enorm. En de conclusie van majesteit was terecht dat de bevolking van die eilanden van haar hielden. Rei Willem Alexander, un visitante fiel de isla do Caribe holandês. Também Reina Máxima, debi na sua descendência sul-americana, por identificar-se mais com nossa cultura. Nós conhecemos Kiko político e empresário holandês pensa de pareja real novo.
Ik denk dat koning Willem-Alexander de traditie van de warme band die er is tussen het Nederlandse koningshuis en de eilanden zeker zal voortzetten. Zijn kracht ligt eigenlijk op het handelsgebied, lijkt mij. En daar zal hij zich ook zeker voor inzetten, ook op Aruba. Ik denk dat hij gewoon doorgaat zoals zijn moeder het gedaan heeft. Ik weet, ik hoop, maar ik weet ook zeker dat Willem-Alexander, onze nieuwe koning, de band met de Caribische landen, met de Caribische delen van het koninkrijk, dat hij die hoog in het vaandel heeft staan. En ik ben er ook van overtuigd dat hij, net zoals zijn moeder, koningin Beatrix, dat hij daar alles aan zal doen om de volle kracht van het oranje gevoel en van het Huis van Oranje te gebruiken als bindende kracht voor de delen van het koninkrijk. Het Caribische deel en het Europese deel. Ik weet dat koning Willem-Alexander zeer zal voortbouwen op de betrokkenheid die hij al als aanstaande koning heeft opgebouwd bij de Caribische delen van het koninkrijk. En zijn eigen veeltaligheid, zijn eigen vertrouwdheid met veel culturen zal hem daar enorm bij te stade komen. We hebben ervaren in Brazilië dat Willem-Alexander een zeer geweldig mooi ambassadeur is voor het koninkrijk. Vol energie, vol passie. Samen met de premier, samen met mijzelf een week lang rondgetrokken om Nederland en Aruba goed neer te zetten in Brazilië. En hij heeft mij ook al aangegeven de komende jaren er absoluut heel veel tijd en energie in te willen blijven steken. Dus ik denk dat het een geweldig mooi en positief signaal is. Hij zal duidelijk ook laten merken dat hij koning is van het hele koninkrijk. En dat hij grote waarde hecht aan de aanwezigheid van onze eilanden in de Cariben. En het wordt natuurlijk nog versterkt doordat we een koningin hebben die vanuit Latijns-Amerika afkomstig is. En voor veel Nederlanders misschien de Cariben nog wel eens de andere kant van de wereld. Het is ook een beetje haar kant van de wereld natuurlijk. Hè? Ik heb ter plekke gezien hoe belangrijk het Koningshuis is, hoe belangrijk ook koningin Beatrix was voor de bevolking. Daar was een hele hechte band. En ik denk dat het heel verstandig is dat de nieuwe koning en de nieuwe koningin heel snel de eilanden bezoeken en die relatie weer oppakken. Ik denk dat het goed is dat er een koningin is die weet hoe Zuid-Amerika in elkaar zit. Koning Willem-Alexander en koningin Maxima, daar heb ik hoge verwachtingen van. De koning is een oud vlieger. Daar ben ik altijd een persoonlijke relatie mee als vlieger zijnde. Dat zijn mensen met daadkracht, die willen en die absoluut ambitie hebben. En dat heeft de koning, de toekomstige koning, ook laten zien in zijn rol als watermanager. Heeft hij echt fantastisch zaken op de kaart gezet, met durf en met visie. En met zijn gemalin, koningin Maxima, hebben we natuurlijk eigenlijk de verbinding met Zuid-Amerika. En als de landen, Aruba, Curaçao en Sint Maarten, ambitie hebben richting Zuid-Amerika, is zij een absolute ambassadeur, ook in Nederland, om die springplankfunctie van bijvoorbeeld Aruba nog beter te benutten om de kansen in Zuid-Amerika te gaan benutten. Cada parte di reino é muito importante para stabilidade e tranquilidade. Também é a garantia de contacto internacional, defesa de nossa integridade territorial, acesso na Corte de Cassação, cutaduna seguridade legal importante, entre outros para inversionista. Pero reino é importante também para cidadão. Recentemente, o governo de Aruba afirma protocolo com o governo de Reino, palabração importante para o submercado internacional para financiar a necessidade de capital. Isso aqui lota interesse sumamente favorável. Definitivamente. Se Aruba, Tabata, Zundra, Yama, me repetir lo que es aquí na Kosovo, na Hasi, so que no está positivo. Si Aruba si nunca le por llega na mesa pe haye. Ta logro nan concreto ku eta bing ta logrando, mi te quere ku na momento ku e relação ku Holanda ta positivo, abrir e tem grado de confiança alto, bota logra tipo de coisa na sini. Para eu que não tem confiança, tem desconfiança, negativismo, me te quere bota vai logra machar. Dus met de Mike te logrando hoop ik e approach que la binta hibando ultimo tempo. Het feit dat Aruba behoort tot het Koninkrijk der Nederlanden heeft voordelen. Je bent deel van een groter geheel. Dat is een stukje waarborg voor het eiland. En ik denk ook niet dat de eilanden in die zin praten over onafhankelijkheid, want het heeft ook een voordeel dat je behoort tot een koninkrijk. Dat is de eerste.
Het tweede is, je kunt ook gemeenschappelijke dingen doen. Je kunt samenwerken op het gebied van onderwijs, van sociale projecten, economische activiteiten, kun je bundelen. De KLM is gelukkig weer hier aan het vliegen. Ik zat in een volle vlucht, dat geeft aan, er gebeurt heel veel. Je kunt zoveel voor elkaar betekenen. En als het goed gaat met de economie, of het gaat beter met de economie, raakt dat het lot van de Arubaan. In relação ao reino, nós sempre estamos a coisa de gaba. Nós não por dúvida, tensionam em reuniões de intercâmbio parlamentário, especialmente a comportação de antes membro da Tweede Kamer, Hero Brinkman, que põe extra tensão em relação ao reino. Sin embargo, o primeiro-ministro Mike Iman sempre mostra objeção contra uma posição anti-Holanda. Hasta promete que ela toma posição executiva, ela mostra de estar a favor de uma boa relação entre Aruba e Holanda e a apoiar o cambio na estrutura do reino. A forma que o senhor Eyman aduna sua cooperação, me te quero nós estar muito agradecido. Mas se lá para duro, negociar, exigir certa coisa, claro, bota seguir negociar para Aruba, mas ela mostra, dor como também mostrei, que nós porrásicos juntos, ela mostra como também do man para buscar status à parte. Ik recordo que o senhor Mike Eyman quase 10 anos passados, como líder de oposição, havia uma nota em qual ele explica como é um acercamento novo do reino, apelo por uma nova benadering. E isso aqui é para o que toca reino, mas também para o que toca União Europeia, que nós estamos sentando na mesa para dar conteúdo novo na reino. E apesar de que nós temos estatuto, nós somente podemos seguir na colaboração política, como também acercar o reino novo. Ja, we hebben daar natuurlijk een enorm verschil gezien sinds Eyman aan de macht, nou ja, het is democratisch, maar goed, aan het bewind is. Vroeger was de sfeer echt heel erg anti-Nederland, de oude kolonialen. Wij hebben dat aan de lijve meegemaakt toen we daar die jaarlijkse conferentie hadden. Dat we gewoon geschoffeerd werden door onder andere de minister van Justitie. Ik ben er geweest bij het periodiek overleg Koninkrijk toen Audubert nog aan de macht was of aan het bewind moet je zeggen. En daar heerste toch een enorme anti-Nederland stemming. Wij werden gewoon geschoffeerd door de premier. En dat is nu totaal anders. Ja, dat is een hele verademing voor ons. De band met Aruba is op dit moment goed. Soms in het verleden is die wat problematischer geweest. Hij zal in de toekomst misschien ook wel weer problematisch zijn. Maar hij is er en hij is hecht, wat mij betreft. En daar moeten we aan werken om die hecht te houden. En dat doe je door dingen naar elkaar uit te spreken. Niet verhullen, gewoon uitspreken. Maar vooral doe je dat door samen te bedenken waar we in de toekomst steun, hulp, vooruitgang met elkaar kunnen krijgen. Aruba está consciente mais que qualquer outro que o laço não firme tem valor agregado para todo o país do reino. História está mostra reflejo disso aqui. Já em anos 20 e 30 do século passado, representantes do pueblo a insistir para uma separação de antia-holandês. A lo largo, Holanda ha dado atenção nisso aqui. Pero até em 1986, a cumprir o desejo de Aruba. A nação abrir país com status à parte do reino. Agora, Aruba pode definir seu próprio destino. Apenas com a entrada de status à parte, é pensamento que há relevância. Cerramento de refineria Lago, arriba no desemprego massal. A dependência arriba único pilar econômico, a mostrar quão frágil nos portar. O gabinete de Henny Eyman de tempo aí, a decidir invertir rigorosamente em turismo. Docena de hotel novo a bem formar parte do panorama econômico e a transformar em conceito novo de bem-estar e cupo de trabalho. O produto turístico de qualidade que Aruba ha perfilado em último ano atrai visitantes que a horta surpassar mais que 1 milhão anual. Suma nessa aqui crescimento exponencial de turismo cruzeiro. Pero, em nenhum momento nos pode duvidar que não está sempre a situação está batacina. Dengue primeiro ano do século novo a experienciar roupa e pressão sobre a relação entre Aruba e Holanda. Holanda estava a experienciar isso aqui como uma postura anti-Holanda de parte de Aruba. A consequência disso aqui não tarda. KLM
a stop de bula para Aruba. Un mal señal hasta internacionalmente. Una situación indeseada de prosperidad de la isla. Ik ben een tijd heel erg kritisch geweest op Aruba. Ik moet zeggen, de laatste tijd ben ik enorm optimistisch geworden. Ik vind dat Aruba het enorm goed doet. En waar ik persoonlijk heel erg blij mee ben, dat is dat de band tussen Aruba en Nederland weer is versterkt. En waar ik persoonlijk wel wat onder geleden heb, is de periode dat de band tussen überhaupt Caribische delen van het Koninkrijk en Nederland echt onder het vriespunt zat. En ik moet zeggen, de laatste tijd is die band aanzienlijk verbeterd en daar ben ik persoonlijk enorm blij om. Maar ik denk ook dat het Koninkrijk daar blij mee moet zijn. We hebben een tijd gehad dat er veel verdeeldheid was. We hebben nu een tijd van een globale wereld, dus een globale economie, waar iedereen samenwerking zoekt. En Nederland is dus een land, Koninkrijk van Nederland is een land, wat over de hele wereld heen deeltjes heeft liggen en samenwerkt. Nós está correto com a relação de Aruba com o Reino, está uma relação que nós podemos qualificar como malo. E nós não vamos ter vinco outra qualificação, porque é tal malo, tal de hobby tensão e nós sabemos que sai também wordt demonstrado também door die atividade econômica, com KLM Stop Bula para Aruba, depois de tanto anos, um exemplo de como relacionam eigenlijk als stagna por completo. Riba terreno de governação, pero também riba terreno de comércio, de aviação, de nosso turismo, etc. E tal uma tarefa muito importante para Aruba reestabelecer seu mês como partner construtivo do reino. E me quero coisa aqui, tá o logro grande de Sr. Mike Eman como líder com visão para reino novo, com conteúdo novo. Pero também que a visão que essa que nunca não pode alcançar se o reino não tem respeito para outro, se o reino não tem disponibilidade para conjuntamente tackle o problema que tem e para de uma forma construtivamente, aunque não tem diferença de opinião, para chegar na solução. En 2009 había un cambio en la situación. El gabinete Eyman ha así como su tarea para mejorar el lazo con Holanda. Para sobre del reino, tem mais assunto que está unidos com o que está separando-nos. Esse é o credo do primeiro-minister Mike Eman. União traz força. We kunnen ontzettend veel voor elkaar betekenen. Aruba kan bijvoorbeeld staatsleningen binnenkort afsluiten, waarbij ze mee kunnen liften op de Nederlandse rentecoupon. Dat kost Nederland niks en het levert Aruba heel veel op. En dat geeft aan dat je in een koninkrijk altijd samen veel groter bent. Maar bovendien, wat hij ook laat zien, hij is een moderne politicus, een eigen tijdse man. Die echt met twee benen in de realiteit van vandaag staat. Maar tegelijkertijd heeft hij een hele lange voorbereiding gehad als politicus voordat hij premier van Aruba werd. Als je ernaar kijkt in de afgelopen periode, dan heeft Mike Eman ervoor gekozen om echt te investeren in het Koninkrijk, in de banden binnen het Koninkrijk en in de samenwerking met Nederland. En op heel verschillende terreinen. Door te kijken naar bijvoorbeeld milieusamenwerking, door te kijken naar inhoudelijke samenwerking, door te kijken naar vervoersstromen op het eiland, hoe je dat kan verbeteren met Nederlandse partners. En dat vind ik mooi om te zien. En hij volgt daar een beetje de systematiek die ook door het Comité Koninkrijksrelaties, waar Pieter van Vollenhoven nog voorzitter van is, wordt gesteund en gestimuleerd van laten we nou organisaties met organisaties laten samenwerken, mensen met mensen laten samenwerken. En je ziet dat dat heel goed gaat. Mike Eman heeft als minister-president eigenlijk voortgebouwd op de sterkten van de Arubaanse samenleving en de Arubaanse economie. En dat merk ik ook in de manier waarop hij altijd enthousiast en inspirerend spreekt over nieuwe dingen die ter hand worden genomen. Hij is op en top Arubaan, maar hij weet ook dat de kracht van Aruba niet wordt versterkt door zich trots naar binnen te keren, maar juist door het aanknopen en ontwikkelen van die banden met andere continenten, met Noord-Amerika, met Zuid-Amerika en met Europa. Não pode quedar zundra ofender sobre, mas tenta abrir, para ver como mente, boa visão, mita sirve ao pueblo. Então me queda bom culturende. Não pode discutir, pero na mesa, sinta na mesa discutir, então bota salia fo. Para nós por a logra, lo que a luta foi 54. Que tem estatuto. 26 anos passados, a Aruba já dizia que a sua luta sempre, que nós por a logra que 5 islas aqui, está por motivo que bota respeitar outro e bota purba ajuda a tua isla. E me tenho bisa que e não passou me donando entrevista aqui, tá coisa como ele bisa também, tá coisa me bisa todo outro político não como conhece de reino, se tem ende de luta
para esse já lá sonando de reino. Se de um ene tá querer de reino, da primeiro-ministro Mike Eyman. Então, bota mira essa ideia em seu manejo, bota mira que tá ponto de lança essencial para fazer todo o possível para estrechar laço entre diferentes entidades do reino. Aruba dá sinal claro na Holanda que juntos nós podemos lograr mais que se nós para arriba nós só. A postura positiva do primeiro-ministro Mike Eyman há bom ouído na Den Haag e Binnenhof, pero onde promessa mostra evidente de confiança e com relação à comissão direita, da hora KLM a volve pôr Aruba riba seu itinerário na februari 2010. Ik voelde veel meer dan dat. Ik voelde dat in Aruba het ook als iets heel symbolisch werd ervaren. Daar zeiden mijn mensen, de grote blauwe vogel komt niet meer. En dat werd als iets heel pijnlijks gezien. En in dit verband vind ik deze ochtend hier veel meer dan iets positiefs voor het toerisme en het vervoer. Natuurlijk, we krijgen extra passagiers naar Aruba. En Aruba moet weer helemaal in de moed komen. En de toegenomen interesse van Nederlandse toeristen is wat dat betreft, denk ik, heel veelbelovend. Maar ik denk dat dit moment nog veel meer betekent dan dat. Dit is ook een symbolisch moment. Een moment waar wij met elkaar bekrachtigen dat wij samen één koninkrijk zijn. En ik moet echt zeggen, beste Mike, jij hebt daar met jouw team een totaal nieuwe wind laten waaien. Ik denk dat deze premier absoluut heeft bewezen dat hij bij de KLM een goed verhaal heeft verteld waarom wij terug moesten komen. En ik wilde hem ook alle credit geven voor deze inspanningen, want we hebben wel gezien dat de argumenten die daar op tafel kwamen en vooral ook, want het gaat niet alleen om een verhaal, maar het gaat uiteindelijk daarna om de daden. En het is duidelijk ook bewezen dat men zich aan het woord hield. Als ik jou hier bezig zie, hoe jij zegt van wij zijn partners, wij zijn gelijken, wij zijn vrienden, wij doen het samen in het koninkrijk. Waar kunnen wij elkaar helpen? Dat is een signaal, dat valt hier echt een zeer vruchtbare bodem. Ik merk het bij de regering, ik merk het overal waar ik kom, dat het een verademing is hoe positief jij ten opzichte van de koninkrijkssamenwerking staat. Jij bent zelf hier komen lobbyen voor het terugkeren van die kist. Je hebt er heel erg je best voor gedaan. Je hebt met Peter Hartman gesproken. Maar ere wie ere toekomt. Ik heb ook Peter gesproken na afloop toen we allebei met jou gesproken hadden. En op ons allebei kwam jouw insteek, het vertrouwen dat je uitstraalde, kwam als heel positief over. Ik durf te zeggen dat dat een hele grote rol heeft gespeeld. Toen premier Eyman net was aangesteld, toen kwam hij hier in de Eerste Kamer en de Koninkrijkscommissie, waar ik ook in zat, zaten toch een beetje kritisch naar hem te kijken. Dat was net de periode waarin de verhouding tussen Nederland en Aruba nou niet optimaal was. En binnen 15 minuten wist hij de hele stemming om te keren. De openheid en de eerlijkheid waarmee hij ons tegemoet trad. En ook het optimisme. Je zag meteen de omslag komen, in ieder geval zeker bij mij, laat ik het bij mezelf houden. Dat mijn wat cynische en kritische houding was eigenlijk in één keer verdwenen. En ik dacht van ja, dit is een man, daar kunnen we wat mee. Ik denk dat het verstandig is dat je vanuit een positieve kracht gaat kijken naar wat de mogelijkheid is in het Koninkrijk. En ook daarmee je eigen verantwoordelijkheid etaleert, waarmee je ook zegt van ik neem die verantwoordelijkheid naar mezelf toe. Ontstaat er natuurlijk nog wel een beetje discussie over hoe eindverantwoordelijk is Aruba en hoe eindverantwoordelijk is Nederland. Want daar maak ik me soms wel zorgen over. Maar Aruba neemt de stappen om die verantwoordelijkheid meer naar zich toe te trekken. En dat vind ik essentieel in een groeirelatie, waarbij Aruba steeds verder zelfstandig wordt en steeds autonomer wordt binnen het Koninkrijk. Aruba heeft met president Eyman natuurlijk een hele krachtige, energieke leider. Iemand die weet wat hij wil. En hij werkt goed samen met het parlement. Daar ben ik een groot voorstander van. Dat zult u begrijpen als oud-voorzitter van de Tweede Kamer. De Staten van Aruba moeten natuurlijk wel altijd instemmen met het beleid van de regering. Maar dan kun je ook een land op de kaart zetten. En dat is hem goed gelukt. En ik denk dat zowel in Nederland daar een voorbeeld aan kunnen nemen. Maar ik hoop ook dat de andere landen in de Cariben daar ook door geïnspireerd zijn. Als je niet wil behouden wat je hebt, maar ook stappen verder wil zetten, dan heb je aan beide kanten, in Aruba en in Nederland, heb je mensen nodig die daar ook energie in willen stoppen. Die daar zelf in geloven. Dat is nog het belangrijkste. Je moet ook die visie hebben. Dus in die zin is het onontbeerlijk dat premier Eyman met zijn energie hiermee aan de slag is gegaan.
zijn dingen die moeten doorgaan. Overigens geloof ik wel een soort vliegwiel-effect. Hè? Het moet aangejaagd worden, het wordt aangezet worden, maar als mensen zien dat het werkt, haken er steeds meer mensen bij aan en dan wordt het alleen maar groter. Amen, je hebt que persona primordiale wakit in cargo ribaje. Niet op je die niet politico nan Holandês, que timbiaba da pensa que não tinha interesse de reino mais grande, completamente que não é mais tinha óbvio que da bisa bom, mas nós escapa de isso não aí. Anto Mike Eyman, se me diz pone tour político na ribonrei, Mike Eyman seguro para lo que trata. Trariba harmonia de reino, me quiere que eta exemplo para tour, esse lo também tá de su legacy nang, me quiere ter outro logro, pero sabe seguro lo tá de su legacy nang como político que assume para fortificar e fundeci do reino holandês. Primeiro-ministro Eyman está de firme convicção com o lugar de criar antagonismo político. Também pensa estrategicamente e busca motivo novo para a relação com o reino. Motivo que tem valor para nós, mas também com valor evidente para a Holanda. Assim, lança o conceito de sentido que o reino está basado em objetivo win-win para Aruba e Holanda por garantizar continuidade no reino. Aruba tem valor agregado convincente para o reino mês, que añade uma dimensão nova de possibilidade de desenvolvimento, mostrando Holanda também o valor agregado aqui, que não está basado unicamente na relação histórica. Pensamento que base de desenvolvimento sustentável, tanto para o que tem energia como em manejo socioeconômico. Essa aqui crea oportunidade de ouro para o reino. Nederland gaat door een moeilijke fase van naar binnengekeerdheid, terwijl tegelijkertijd we in een steeds ruimer verband zijn, de Europese Unie, maar in bredere zin de globalisering, betekent dat we onze traditionele waarden juist nu zouden moeten verkopen door naar het buitenland te kijken. Aruba en andere delen van de Antillen, we praten over Aruba, geeft ons de kans om in te zien dat andere culturen even belangrijk voor Nederland zijn als onze eigen huiscultuur. En het is dus eigenlijk een voordeel dat we in huis die andere cultuur hebben en niet een nadeel. De laatste jaren is enorm de nadruk gelegd op de nadelen van die andere cultuur. Ik wil de nadruk leggen op de voordelen. Wat ik heel bijzonder vind aan de ontwikkeling in Aruba, dat is dat men kracht heeft geput uit waar men eigenlijk al sterk in was. Er is een periode geweest dat er veel zorgen waren rondom Aruba in verband met financiële problemen, in verband met economische stagnatie. Maar er waren gelukkig mensen op Aruba, genoeg mensen op Aruba die zich realiseerden dat juist in die verbindingen naar 3 continenten, Noord-Amerika, Zuid-Amerika en Europa, de kracht ligt van de Arubaanse samenleving. Als we nu eenmaal in het Koninkrijk zitten, dan moeten we er wat van maken. En een van de dingen die absoluut uniek is, dat is die transatlantische band van het Koninkrijk. Hè? De verbindingsbrug tussen een Europees land, wat toegang tot Europese kennis en Europees geld en Europese instellingen. En aan de andere kant een aantal eilanden, waar Aruba er één van is, of een aantal landen, waar Aruba één land van is, dat op de drempel ligt van een groeicontinent, Latijns-Amerika, waar enorme kansen liggen, maar ook op de drempel van Noord-Amerika. Wij zijn partners binnen het Koninkrijk en we moeten dat partnerschap eigenlijk nog veel beter uitwerken dan we hebben gedaan. Het is natuurlijk toch prachtig dat je veelkleurigheid hebt in een koninkrijk. En je kan elkaar aanvullen en je kan dus kijken naar hoe kan je Aruba gebruiken en als Nederland in de richting van het Zuid- en Midden-Amerikaanse deel. En je ziet dat dat ook steeds meer gebeurt. Het diversificatiebeleid wat het huidige kabinet heel stevig heeft ingezet, dat is een verstandig beleid. Want toerisme kan zomaar ook, het is kwetsbaar, hè? Daar kan de klad in komen. Dus het is goed om meerdere pijlers te hebben waar je economie op rust. En als ik de regering goede pogingen zie doen, goede initiatieven zie nemen om bijvoorbeeld Aruba te gebruiken als springplak naar de rest van Zuid-Amerika, dan vind ik ontzettend goed allereerst bedacht, uitgevoerd. En dit is juist een voorbeeld waar Nederland en Aruba samen beter van kunnen worden. Nós temos que de reino, para sobre combinar Aruba, combinar nos para hobby motivo financeiro, econômico, pero também motivo judicial, estabilidade com o reino, oferecer em relação exterior, com os times de reino. Tudo é muito importante.
pero no sabemos no mesmo momento também começar a cambiar contenido de reino. Não pode assim que lá naquela maneira é mais de pátria, que de vez em quando está mandando placa para Aruba para projeto, para escola na Aruba, pero mas também uma relação madura, uma relação onde nós se traz com o outro, onde está combinando todos os partidos, eigenlijk em terreno e relação onde ora não está combinando para junto, mas queda sem estar junto, que mesmo está completamente autônomo, onde você está junto e onde você está com o outro, você senta na mesa e você chega a acordo para contra com o outro, busca win-win situação que bem onde você combina todos, então e não vou para as negócios, vou para as hopicos de reino. Aruba é um exemplo internacional de país que está trabalhando seriamente riba seu futuro. Na 2020, Mr. chega numa isla 100% sustentável. Essa aqui está coincidir que demanda crescente para solução sustentável de Suramérica com potencial econômico enorme. Aruba, em cooperação íntima com Holanda, quer jugar rol como porta de acesso estratégico tanto para comércio para e fora de las Américas. Uma iniciativa única que vai melhorar a posição competitiva de todos os países. Aruba devido na laço econômico e sociocultural de hopi aña que tanto Suramérica como Holanda também rol que vai mais allá de unicamente tradutor cultural. Estado de Direito, estabilidade em reino, incentivo fiscal e governo simpático para o desenvolvimento empresarial está saudável para o clima de inversão e para uma posição de intermediário. The fact that, after setting up an office for the Gulf in Qatar, TNO is now setting up an office in Aruba says a lot. A lot about Aruba as a regional springboard and about the potential of the Caribbean and Latin America as markets for sustainable energy technology. And the fact that Aruba is embracing TNO says a lot about what cooperation between the countries of the kingdom can achieve in this regard. Wat ik het goede vind als ik met premier Eemans spreek, dat hij altijd heeft over de toekomst. Hè. Hij heeft denk ik Aruba een geweldig mooi groeikompas meegegeven. Om in te zetten op bijvoorbeeld duurzaamheid. Door bijvoorbeeld in te zetten op die belangrijke hubfunctie naar Zuid-Amerika. En ik vind echt het feit wat hij dat groeikompas heeft meegegeven, heeft neergezet in Aruba. Dat vind ik heel erg positief. En dat kunnen we in Nederland eigenlijk ook wel gebruiken. Kijk, we hebben, dat weten we ook allemaal, her en der wat oneenigheden gehad, denk ik. En ik denk dat we nu eens dat achter ons moeten laten. En dus moeten gaan kijken hoe we nu het voordeel kunnen vinden. En hoe we nu in de toekomst kunnen zien hoe we met elkaar toch het uitjuist. Ook met natuurlijk de ontwikkeling van Zuid-Amerika, die natuurlijk gigantisch is. Hoe we daar ook als Nederland nou als voordeel van zien. En niet alleen een beetje een soort van, het is alleen een kostenpost. Wij zijn sinds 2004 de trotse manager van Reina Beatrix Airport, dus bijna 10 jaar. We doen dat met veel enthousiasme en Reina Beatrix staat er natuurlijk geweldig voor. Voor de connectiviteit van Aruba met de rest van de wereld hartstikke belangrijk. En de samenwerking met Aruba als belangrijk onderdeel en het zonnigste deel van het Koninkrijk, ja, dat werkt voortreffelijk. Premier Eeman heeft een heel duidelijk profiel gekozen. Hij heeft gezegd, ik wil dat dit eiland te boek komt te staan als een green zone, als een sustainable island. En dat betekent dat het thema duurzaamheid hoog op de agenda staat. En ik vind dat eigenlijk heel erg goed. Waarom? Omdat Aruba daarmee een profiel krijgt dat zich onderscheidt van tal van andere eilanden in dit gebied. Reino no por queda sin reconocer posición estratégica de Aruba. Holanda ta respetar a dinámica de país e é sentido sério para esse negócio. Agora, o rei Willem-Alexander e reina Máxima, reino holandês ta ganha dimensão extra. Aruba e outro país no reino já nota mais lo que a calificaram no passado. Esta last post. Agora, Aruba ta brinda uma oportunidade de ouro para reino. And please do not forget that the Kingdom of the Netherlands is bigger and especially closer to you than you think. Prime Minister Mike Eeman of Aruba is with us here today. Can I please also ask him on the stage? Mr. Prime Minister. Not only Prime Minister Eeman, but also representatives from Curaçao and St. Martin. 4 countries in 1 kingdom. Make no mistake, the Kingdom of the Netherlands is a Latino country too. Heb ik gemerkt dat Aruba een heel
opvallende dynamiek heeft. Dat mensen initiatieven nemen. En als je dat goed realiseert en op je in laat werken, dan doe je er helemaal niet aan mee, wat sommigen in Nederland helaas doen, om die banden in het Koninkrijk als een last te beschouwen. Er is ook wel eens op die manier over gesproken en geschreven. Ik vind dat zo misplaatst. Want als je echt kennis maakt met wat er aan dynamiek is in Aruba en in andere Caribische samenlevingen, dan zie je dat daar verbindingen worden gemaakt. Dat mensen vaak meer talen kennen. Dat ze zich interesseren voor wat er in de eigen gemeenschap omgaat. Maar ook in Latijns-Amerika of in Noord-Amerika of in Europa. De springplank, de gateway naar Zuid-Amerika, is natuurlijk een hele belangrijke. Waarbij je kan zien dat Aruba echt zo'n spil wil vormen tussen Nederland en Zuid-Amerika. Om daar de kansen te benutten die er echt in Zuid-Amerika heel veel zijn. Dat denk ik dat dat een hele goede zet van de huidige premier is geweest. Door te zeggen van ja, dat toerisme is natuurlijk wel, als ik daar alleen mijn economie op baseer, is dat wel gevaarlijk. Ik moet wat andere pijlers gaan vinden en die heeft hij gevonden. En het concept van Green Aruba is natuurlijk een hele mooie. Wat het knappe is van Mike Eeman is dat hij zich niet laat provoceren. En dat hij duidelijk een eigen koers vaart, die grappig genoeg ook de koers is die Nederland zou moeten varen. Door in de grondwet bijvoorbeeld begrotingsdiscipline op te nemen. Te zeggen dat hoge schulden niet noodzakelijkerwijs de toekomst van een land is. Dat wil Nederland ook, maar hij doet het. En ik denk dat hij daarmee nu aan het winnen is en dat mensen beginnen in te zien dat er in de Antillen één eiland, Aruba is, dat toch op een andere manier dit doet dan alleen maar schoppen tegen een koloniaal verleden. Ik zei al, hij kijkt naar de toekomst en wij kijken vaak naar het verleden. En ik denk dat hij daarmee vrienden maakt. Wij zijn partners binnen het Koninkrijk en we moeten dat partnerschap eigenlijk nog veel beter uitwerken dan we hebben gedaan. Het is natuurlijk toch prachtig dat je veelkleurigheid hebt in een koninkrijk. En je kan elkaar aanvullen en je kan dus kijken naar hoe kan je Aruba gebruiken en als Nederland in de richting van het Zuid- en Midden-Amerikaanse deel. En je ziet dat dat ook steeds meer gebeurt. Ketubay, como reino, bopor saca ventaja económico. So reino tem fronteira de Europa, reino tem fronteira de Caribe, de Latinoamérica também. Então tenho assim uso de esse. Aruba para 3 anos está sendo inversión de un acercamiento constructivo para la relación del reino, donando un empuje positivo en el ambiente del reino. Junto, por hacer la relación del reino funcionar más optimal y dar contenido de visión de un desarrollo duradero. No únicamente el aspecto del perfil energético de Aruba, pero también donando contenido de desarrollo socioeconómico y una finanza público sostenible. Positieve indruk. Er gebeurt hier heel erg veel op Aruba. Het kabinet is met allerlei initiatieven bezig om de economie verder aan de gang te krijgen. De derde pijler te bouwen. We hebben natuurlijk ook gesproken over de overheidsfinanciën. Daar zijn nog wel zorgen over. Maar ik stel ook vast dat het kabinet veel maatregelen neemt om die overheidsfinanciën onder controle te krijgen. Dus al met al positief indruk. Ik ben deze week opnieuw onder de indruk geraakt van de voortvarende manier waarop minister-president Eeman de zaak van zijn land oppakt. Het is natuurlijk makkelijk gezegd, gateway to the Americas, springplank naar Amerika. En de vraag komt dan onmiddellijk op, hoe doe je dat? Nou, het antwoord is door heel erg hard te werken. En door gewoon een indrukwekkende lijst van bedrijven aan te spreken. Te zeggen, ja, waarom doet u dat niet via Aruba? En ik heb eerder deze week al mogen horen welke bedrijven het allemaal waren. En ja, dan zie je een duidelijke win-win situatie. Inderdaad, voor Nederland, voor Nederlandse bedrijven en voor Aruba. Om op die manier de toekomst tegemoet te gaan. Er moet uiteindelijk welvaart en welzijn zijn op het eiland. Daarvoor is het nodig dat de overheidsfinanciën op orde zijn. Daarvoor is het nodig dat de economie gaat groeien. Daarvoor is het nodig dat buitenlandse investeerders vertrouwen hebben in wat er in het land gebeurt. En ik denk dat deze voortvarende energieke manier een goede manier is om dat op te pakken. En ik ben dus ook blij dat we dit protocol hebben kunnen tekenen samen. En ik denk dat wat dat betreft ook de manier waarop het is aangepakt een voorbeeld is in het Koninkrijk van hoe we met 4 landen door de geschiedenis bijeengebracht in een constellatie die niemand ooit zou hebben verzonnen op deze manier, als je naar de wereldkaart kijkt, maar hoe we met 4 landen toch in dat Koninkrijk meerwaarde kunnen creëren, waardoor het leven van mensen beter wordt. En dat is uiteindelijk waar het in de politiek gaat. No obstante el reto, la posición de Aruba da fuente de inspiración
y está encorajar Holanda para urgente buscar lo que está haciendo más fuerte del reino. Constantemente, está presentando ideas nuevas que está dando un sentido de positivismo nesnan, que perde confianza, en el sentido que el reino no puede funcionar debido al conflicto. Ahora na mira Aruba, escucha el ánimo que está acerca oportunidad, está dando a Holanda confianza que juntos nos lo podrá hacer una diferencia y por construir un reino que verdaderamente está funcionando. Está una visión que hopi ambición, pero un país chiquito en Aruba me tiene ambición aquí también. Si vos miras que Aruba no tiene producto que puede exportar. Aruba está viva de su conocimiento, de hecho que nos invertir hopi placa de nos gente para estudiar fo, pero también nos realizar que Aruba tiene hopi limitación también. Y pensé que vos que de un banda que está hopi ambición, pero de otra banda también es necesario. Aruba es un país chiquito que tiene una población que está bien educada, 300 estudiantes para año también para estudiar. A maioria não acaba de estudar e nos quer para não vir back aqui na Aruba para contribuir no desenvolvimento de Aruba. E para não por vir back, vamos creëren também e kopen dan die trabajo para não. Koninkrijk betekent eigenlijk kansen in één woord gezegd. Want kijk, we zijn hier allemaal op Aruba opgegroeid en je denkt van oké, je doet je middelbare school en dan kom je naar Nederland voor je verder te ontwikkelen hier. Dus voor mij is het eigenlijk kansen. Ik vind dat premier Eman in zekere zin goede initiatieven neemt voor ons eiland. Hij maakt kansen vrij en waarschijnlijk heeft hij het ook de studentenleven meegemaakt. En dat we nu in Nederland zijn, kunnen we wel zien dat onze eiland ontwikkelt. Dus we hebben veel kansen nu als we terug naar het eiland gaan om onszelf, maar ook het eiland te laten ontwikkelen. Ja, hij doet het heel goed, want hij versterkt de band. Dus dat betekent er is meer een brug tussen Nederland en Aruba. Dus dat betekent als ik terug ga met al mijn kennis van mijn studie, kan ik meer bijdragen aan de Arubaanse samenleving en vooruitgang. Ik vind dat wat premier Eman doet, met name het Koninkrijksband, dus het band tussen Nederland, Aruba, maar ook de Europese Unie, dat het heel veel voordelen heeft voor studenten. Bijvoorbeeld, ik studeer nu aan de Hogere Hotelschool in Den Haag en het is een hele internationale omgeving. En het is belangrijk voor mijn studie en mijn carrière dat we internationale banden hebben met bijvoorbeeld de Europese Unie, dat Nederland kunnen gebruiken als een weg naar de internationale omgeving. Dus dat premier Eman dat doet, dat prijs ik heel erg, omdat het gewoon hele grote deuren voor ons openmaakt. Persoonlijk vind ik het project van Bo Aruba, het restaureren van oude gebouwen, een heel mooi initiatief en kans kan bieden aan het eiland. Koning Willem-Alexander kent Aruba ook heel lang, sinds een kleine jongen, en heeft deze gebouwen ook kunnen zien. En hij gaat nu terug om een nieuwe Aruba, maar met het oude beeld terug te zien, vind ik gewoon geweldig. Premier Eman die biedt nou de kansen dan, voor mij dan als HBO-rechtenstudent om terug te keren in Aruba, om daar mijn kennis over het rechten daar te kunnen gaan uitoefenen dan. Gewoon op het advocatuur of notaris of zo, of banken. Maar premier Eman biedt ook de kans op het economisch gebied. Kijk neem als voorbeeld dan de conferentie van Europe Americas. Die levert gewoon grote kansen voor Aruba om als een gateway te gaan dienen tussen Europa en Latijns-Amerika. Dus het is een heel interessante conferentie en ik ben heel enthousiast erover om als student een bijdrage te kunnen gaan leveren. Het Koninkrijk is een hele mooie samenwerking van 4 landen met een ingewikkeld verleden, maar met de vaste wil om samen een mooie toekomst voor de mensen te maken. En ik vond het fantastisch hoe men daar werkt en bouwt aan een goede economie, een goede toekomst. Erg onder de indruk. Heel positief, met een positieve houding. Om goed samenwerken in het Koninkrijk en internationaal. Aruba is een voorbeeld van andere landen in het Koninkrijk. Ik vind de daadkracht en de visie van premier Eman zeer aanstekelijk. We hebben net in Nederland een sociaal akkoord afgesloten. Ik heb dat genoemd een begin van herstel van vertrouwen. Maar dat is voor mij alleen maar een begin. En wat we nu nodig hebben is
ook in Nederland een groeikompas, een visie op de lange termijn. En vooral ook een visie, hoe gaan we ons geld verdienen in 2020 en 2025. En wat mij betreft gaan we dat ook gezamenlijk met Aruba doen als het gaat om handelsrelaties. Het Koninklijk Huis heeft sowieso een hele sterke bindende factor binnen het Koninkrijk. Politiek kan je nog wel eens van mening verschillen, maar iedereen weet, over het Koninkrijk zijn we het allemaal eens. En dat is net zo op Aruba ook eigenlijk. Aruba heeft ook veel politieke tegenstellingen. Maar als je Aruba Dushitera gaat zingen, dan staat iedereen stil, gaat de hand op het hart en zingt iedereen mee. En dat heeft het Koninkrijk, maakt het ook, de koningin en het Koninklijk Huis maakt het ook los. Ik denk, dadelijk met de nieuwe koning gaat het weer net zo gaan. Ik vind dat de koers die Mike Eman is gaan varen door samenwerking te zoeken met Nederland een hele verstandige. Ik denk dat hij daar de vruchten al van aan het plukken is. Al is het maar op rentegebied, op leningen, et cetera. Dus ik denk op zich dat hij dat verstandig is. En wij ook. Daardoor het bedrijfsleven van Nederland nu toch kansen gaat zien om ook Aruba te gebruiken om diezelfde springplank zoals TNO hem nu 1,5 jaar geleden heeft gezien. Tem gente que tem habilidade de dinamismo, que é a parte de não ser, parte de não ser, de não personalidade. E me querer mais de uma pessoa assim, mais de carisma. Bota mire também, não? Me mas estudar basta, ou me para me wax uma versão na Venezuela também. E tem certo carisma de gemes também. A parte de sei, me querer com carisma, positivismo, entusiasmo tá aanstekelijk men in de business holandês. E se você tem líder na cabeça do país, que tem habilidade e me querer por unir o povo, por unir o povo atrás de para lograr meta num grande país. Ik kijk met trots naar minister-president Eman. En dat vind ik altijd goed. Mensen met ambitie die echt dingen op de kaart zetten, daar ben ik ontzettend trots op. Net zo goed als ik trots ben op onze minister-president, die in deze hele moeilijke tijden echt dingen op de kaart weet te zetten en mensen weet te binden. Niet alleen het Koninkrijk, maar ook Nederland. Ik heb veel bewondering voor hoe Mike het doet, dat heel nadrukkelijk neerzet. Ja, Nederlanders klagen natuurlijk altijd even iets meer dan Arubanen. Dat zit in de aard. En ik denk dat dat klagen van Nederland, dat we dat af en toe met een korreltje zout moeten nemen. Maar petje af voor wat Mike Eman heeft gepresteerd voor Aruba. Maar volgens mij gaat het echt mooie nog komen. Agora aqui, se me porta abrir, senhor Eman Abintahasi. Lo que a mim quer me convencer é forma que ela traz para direita e relação de reino que men com Holanda, com Kosovo, com Sint Maarten, que outra isla não, ela se bom. Want als Mike Eman vertolkt nou juist de positieve kant van die andere cultuur. Het aan de ene kant zeer duidelijk bij Nederland willen horen, aan de andere kant ook zeker trots van eigenheid. En ik denk dat dat aspect een enorm belangrijk factor is om het Koninkrijk sterker te maken. Dit is misschien de man die we nodig hebben om de band tussen Aruba en Nederland, het Europese deel van het Koninkrijk, te versterken. En dat meen ik nog steeds.